Ja, het is kouder worden meesken en ik joen en vannacht hebben we wat kouder waren als de oude tijd. Minimumtemperaturen van 1 of 2 graden in het zuidoosten en in het waardgebied nog wat hoger, maar 4 of 5 graden. Ik verwacht hier joen vannacht een aantal buikers en daar ben ik opklarings. En bij die buikers misschien een korreltje hagel of een vlokje wierte sneeuw. Dan morgen hebben we een dag waarbij er nog een aantal buikers binnen. Ik verwacht je wel dat in de rin van de dag het wat droger wordt. En er is ook ruimte voor de zinnen. Daarbij nog altijd een temperatuur die wat onderlegen kan. Dus echt een koude start natuurlijk. Maximaal tussen de zo'n 8 en misschien 9 in het waardgebied. En daarbij hebben we een matige en vrij krachtige of krachtige wind, in het waardgebied. En die komt uit het noorden en het Matheersen. Sneeuw. Ik denk sneeuw best een aardige dag. Nou, sneeuw is natuurlijk echt een leuke dag. Maar we kunnen er even op uit. Ik verwacht die sneeuw benamen in het noordwesten van Friesland nog even een enkele bui. Maar verder is het oeral droeg. En de zin komt er echt bij. En de temperatuur echt weer een graadje hoger. Op de meeste plaatsen 9 of misschien nog 8. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen. Ja, dan komt toch de weekse volgiet naar je staan. We krijgen lege drukgebieden en dan zeggen we toch al maandje 10 zie je toch wel geregeld regenwetter. En 5 of 6 mm komt er op die dagen. Temperaturen die erin omheeg, want de zuidwestelijke wind die via het mildere lucht aan. 9 of 10 graden is dan de gemiddelde temperaturen op die dag. Ja, het wisselvallige waar, dat zit er dan wel bij. En dus maken we er maar even op uit dit weekend.